Een zeer goede avond, beste luisteraars. Welkom bij de niet zo serieuze sprookjes. Als je jong bent, worden er vaak sprookjes voorgelezen en dan word je ouder en dan stopt dat. En vandaar deze podcast, speciaal voor volwassenen, de niet zo serieuze sprookjes. We zitten hier nog altijd live in Comedy Club TC De Mol in Leuven. En ik heb naast mij iemand waar ik zelf vroeger heel veel sprookjes aan heb voorgelezen. En hij is ondertussen groter geworden. Hij is 15. Mijn eigen nageslacht, mijn wandelend zaad. Hier is hem. Manno de Wulf. Oké, zoon. We hebben een titel. Er was eens een elfje met een drugsprobleem. Ja, ik denk dat dit vooral een persoonlijk verhaal gaat worden. Ja. Oké, dankjewel. Oké, zoon, we beginnen eraan. Oké. Maak het niet te persoonlijk. Er was eens een elfje met een drugsprobleem. Ver hier vandaan, in een elfjesland. Daar was er een 15-jarige elf genaamd Marcus. Zoals veel puberende elfjes probeert Marcus wel eens dingen zoals lijm snuiven of nagels eruit trekken. Maar ook cocaïne snuiven. En dit was iets dat hij echt wel heel plezant vond. Want als hij cocaïne had gesnoven, dan vloog hij hoger dan ooit tevoren. Hij had ook een Colombiaanse dealer waar hij regelmatig een paar grammetjes ging halen. De Colombiaanse trol met de naam... Gladivarius. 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 Ja, hele Colombiaanse naam ook. Gladivarius Escobar. En op een dag, hij ging naar Gladivarius, want hij had geen kook niet meer. Hij zei tegen Gladivarius, luister, ik heb geen geld. En dat was het. Hij zei niks meer. Hij had geen geld, maar hij wou wel zijn spullen halen. En Gladivarius zei, hey, oye, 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 plata o plomo. Plata o plomo, ik heb geld nodig, want als ik geen geld heb, ga ik u geen kook geven. Het elfje zei, het zei nogmaals niks, want het had niks om te bieden. Ik heb niks, ik heb niks, ik heb geen geld, ik heb niks om te geven. Kan ik iets anders doen als betaling? Ah. Zie, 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 zei de trol. Ik heb wel iets dat jij kan doen. Toen vroeg de trol mij om mijn broek uit te doen. Ik was op die moment te verslaafd om nee te zeggen. Ik heb het maar gewoon gedaan. Zo zei het elfje. En het elfje ging op zijn knieën zitten. En nam het stukje trol tot zich. Het was een hele unieke ervaring. Het is bijna alsof je een stukje gember in je mond hebt. Zo voelt het. Het pikt een beetje, maar de luchtwegen gaan ervan open. Voilà. Het is echt... En hij dacht van, oh, als ik elke keer zo kan betalen, moet ik eigenlijk helemaal geen geld meer hebben. Dan kan ik altijd zo aan goedkope drugs geraken. Voilà. En hij begon dat ook rond te vertellen aan de andere elfjes. Hij zei, hey, ik heb een manier gevonden om gratis drugs te krijgen bij de trol, Gavirius Escobar. En alle elfjes vlogen naar daar en heel het elfendorp raakte verslaafd aan de cocaïne. Binnen de kortste keren zaten meer elfen te slikken dan te snuiven. Het was echt ongelooflijk. Want sommige elfjes vonden het slikken gewoon leuker dan dan het snuiven en deden het gratis. Dus het elfendorp stond er voor bekend voor verslaafde, cocaïnesnuivende elfen en elfenhoeren. Maar op een dag kwam er een kabouter het elfendorp binnen en die wist van niks. Hij zei tegen de elfjes, wat is hier aan de hand? Waarom ligt iedereen hier in de straten gewoon niks te doen? En de elfjes zijn... Wow. Oh. Amai.
Maar jij hebt geen vleugels. Jij hebt geen vleugels. Nee, zei de kabouter. Ik ben een kabouter. Oh, kabouters bestaan niet. Wow, ik zit kei-stoned. Ja, het was blijkbaar wiet die de trol verkocht. Geen cocaïne. Want, ja... Want we weten allemaal dat wiet wel hallucinogenisch is en kook duidelijk niet. Dank je wel voor die les. Ah, graag gedaan. En ik heb uit gezegd van, maar elfjes. Je moet daarmee stoppen. Je moet daarmee stoppen. Dit is niet gezond. En als je zo voortgaat, dan krijg je problemen met criminaliteit en zo. En de elfjes zeiden... Nee. En de elfjes groepten allemaal samen en maakten die kabouter kapot. Zoals echte elfjes doen. En zo gebeurde het dat elke kabouter die langskwam werd kapot gemaakt door de cocaïne snuivende elfjes. En tot er geen kabouter meer in het bos over was. Wat is nu de moraal van dit verhaal? Dat als je de 15-jarige sprookjes zult vertellen, dat je dan als vader waarschijnlijk gechoqueerd naar huis gaat. Slaap lekker.